mijn hart. Vul mijn hart, lood tot eeuwig stil. Vul op mijn hart. Vul mijn hart, lood tot eeuwig stil. Vul op mijn hart. Vul mijn hart, lood tot eeuwig stil. Lood tot eeuwig stil van looi. So van nu zo is waar ik een thema breng van de dingen wat ons vastbindt. En een van de, ik wil van 7 dingen reden van de hoe mensen dat van velen dat. Ik vind die in 1 Mose, de kapitel daar, en dat is wat Aaron einfach durchkomt doen. En er zijn 7 dingen wat eruit komt doen, wat God ons gemerkt heeft, dat ons dat velen dat. En weet je wat ik mooi vind is, hoe een mens dat niet krijgen dat niet in haar leven heeft, dat is voor ons weiter te geven. En die dingen veelt ons. Ieder mens die veelt in dat ons, we vallen gewenst, dat we in een familie hebben, ons is ongenomen. Daar heeft niet zoveel te doen met ondertjaning, daar heeft veel meer te doen, zie ik, hoe ik leef, hoe pas ik maak. Ik heb dus billen opgesteld hier, dus dat je dat verstaan dan. Met mensen dan zo goed te doen als we kan. So dat zijn best billen, je moet me ook verstaan. Ik heb door meer dingen erbij gedaan, maar hoe vangt het aan? In ons leven, dat zijn wat God ons gegeven heeft van klein ons, wie de wereld gekomen zijn. Dat is, en God heeft een wondervolle plan voor ons gehad. Maar weet je, daar dat zin in leven, die natuur, ons vlees, wat er aankomt, dat zijn vele dingen waar ons dat beschadigen dat. En ik wil van die dingen met reden. Hier hebben we Engels, van nu wil je Engels leren. Nu wil zeggen, oké. Mijn jeugdteach, dat is was zoveel, maar we waren zo plat iets reden, dat is al nog wat klachten, oké. Strongholds en vestungen in ons leven. Weet je, even christen, die kunnen vestungen hebben. Besonders van wie niet willen vergeven. Dat zijn manchmal dingen wat we gaan met je krijgen. We zijn niet gewend geworden. Maar wat je, de leven is toch. Ik geloof maar, God zijn geest, die schaffen jeder hart. So wat ik hier wel met je top met je durchkom is, kijk de gedanken hier. Boven de rechter zie je, zeg je, dat is een term. Okay? Wanneer ik van vestungen reden, dat is met van je een oudmootje denken dan. Hoe eerst einmal Chinese zei, de soldaten aanduiden, dat die zullen door band blijven. Ja, dat is van zijn land hadden aangenomen. En ze willen soldaten aanstarten, dat wanneer er een ander komt, die soldaten zullen er blijven. En wat je die vestungen, dat zijn dingen wat je vindt op onze zuilen opbouwen. Okay, hart mal hier, onze zuil, als er staat, wo die dingen aankomen, wo die aanvangen aan te planten. En dat is dan ons ook opmerken daar. Bijvoorbeeld, wo die eerst God ons zei, vermoeden dat, en denken houden dat, we zullen vergeven. Waar onze mensen in de natuur zeggen, ik kan niet vergeven. Ik kan deze mens bloos niet vergeven. Weet je wat in mij ik dat doe? Dat kan een vestiging in mijn leven geven. Dat ik aanvang kritisch te zijn. En dat leidt van één ding tot het next. Ik wil zijn dat met je top een beetje durch te gaan, dat we dat verstaan kunnen. Dat Engelse zegt, is dat strongholds, dat zijn innerlijke vestingen. Van wat ons influence, dat meint je dan ons beïnvloeden. Okay? En dat is manchmal wat einer merken, dat kan evenals onze ene stem hier en dan, dat we reden tot onszelf. Want die dingen in ons leven zijn. Ik red manchmal van bitternis, eurenis, onvergebung. Maar dat kan ook alcohol zijn, dat kan drugs zijn, dat kan verschillende dingen zijn wat in ons leven kan aankomen. En dat zijn de vestungen. Weet je wat, in de gesten wat we in ons aanloten, dan we hebben een ruimte gegeven, dan vangen die aan ons gedanken te gebruiken, onze emotions, ons wel. Vangt aan overhand te nemen. Dat die dan durch tot arbeiden, dat heeft zich krachtjes van ik te mezelf reden daar. Dat heeft zich zo niet uit mezelf wat aanbeelden. Because die dingen beflisteren me aan. En kijk maar, ons krijg je op deze wereld, dat is gewoon fysisch, dat is jeselijk. Nog een beeld wat ik hier heb. Dit zijn dingen wat ik maken doe. En hier heb ik verschillende handen geschreven. Dat is voor de persoon in de maat is. Dit is waar we gaan ons dingen zelfs aangebeeld. Zie, dat heeft zich als onze ene stem. We vertalen ons zelfs. We spelen hier, God heeft mij niet lief. Okay? En ik wil niet meer dit zeggen, wie moet klooi worden is. Want mensen dit zeggen dat ik zie een domkop, dat is goed te worden. Weet je waarom hij dat zeggen? Hij valt zich goed in een domkop, hij valt zich goed in een afschuld. Wat ze heeft gedaan is zichzelf rechten. Die heeft wat gedaan, niet recht gedaan. Dan zegt hij te zichzelf, best van afschuld. Kost allemaal nog recht doen. En weet je wat? En later komt dat je vielen over deel. Dat is wat er passiert net. We zijn goed in afschuld, we vallen goed in weg. Maar weet je wat? We hebben ons zelfs oordeel gesproken over deze dingen. So een mens zegt dat God heeft mij niet lief, of God kan mij niet gelijken. Dat is een oorzaak voor.
De heeft zich daar voor in zijn hingegrond aangebeeld. Keiner kan mij gleichen, mij is niet moeilijk te gleichen. En weet je wat, dat is voor de gevoelens over deel komen. En de gevoelens, die worden de woorden, because zo vuil wie. Dat moet wie verstaan. Kijk, hier zijn een paar andere dingen. Ik zie nutzloos. Ik kan niet te goven voor dit. Ik kan niet een Fehler merken. Ik kan keinem tovertruien haben. En dat heb ik mij eenmaal gemaakt. Heb ik mal, wenn Mensch sagt, ik kan keinem tovertruien haben. Waarom niet? Weet je wat, dat is gleich krijg door passiert. Vielleicht met mij en de persoon, dat heeft te doen. Vielleicht al 20 jaar terug, zo ver is dat wat twee gebroken is. Die heeft zich dat besklooien gemaakt, ik wil rein tovertruien. Jedes Mal dat een vrouw komt, wel ik dem tovertruien, dan komt die veel maar over deel. Nou, kan ik niet. Dat kan Festungen ans geven, dat we niet kan tovertruien geven. Hier is nog einer, I must be perfect. Ja, ik moet dat zeggen, wat er staat. Niet zo, kijk maar hier. Hier zegt het, ik moet perfect zijn. Ik kan niet een Fehler maken. Dat kan ook een sterke denken ans leven worden. Dat we maar alles perfection, maar die vooras dit, want mam en papa is dat zijn, dan worden die kinderen ook zo dat zijn. Die lieden onder deze dingen. So dat blijft gewoon bloos in ons leven. Onze kinderen moeten al deze dingen ook doorgaan. Because wie zijn ze dat? Die hebben niet met de dingen vielleicht nog niet gearbeitet. Hier zijn nog, ik zie niet geluk genoeg. God kan dit niet fixen. Weet je wat ik gemaakt heb, is dit een mens, wat eerst niet een kleurenbeeld heeft voor God is, die wordt ook niet een kleurenbeeld van zichzelf hebben. Want God niet een kleurenbeeld is, God is een leeftool je God. God wil me helpen. Want dat niet klaar is, dan wil ik van mij krijg een beeld hebben. Ik zie dat niet waardig. God wil mij niet wat rekenen. Ik wil bloos alles stil blijven. Hier is nog einer, dat keiner gleich mir. Dat geht einer mal, weet je. Want mensen schreeuwen van niemals en nevers en wat naar wat geven. Dat redt van emotions. Dat vangt aan ruit te denken, ja. Keiner gleich mir en keiner kan me verstaan. Dat zijn dingen, dat redt van hart. Die heeft wat beleefd, nu komt die veel over deel. Krijg wat hij met beleefd heeft. Nou, ik denk, ik kan niet een Fehler maken. Ik zit niet smak nu. Weet je, er zijn verschillende. Ik heb hier een appje doen, bloos om gedanken geven. En weet je wat, een mens, zo'n stad hier, die kan zich werkelijk ondergroeven in al deze video. Want meestal zeg ja, want je wordt zo'n vriend wil treffen en met hem reden, die wordt zeggen, wanneer je wordt een vrouw wil jetchen, die wordt zeggen, bloos verdal fijn. Niet je dichtbij komen. Weet je wat je niet aan wil, als krijg door en dat hoort dan wat zo twijs, dat als je dichtbij komt, die wordt die verleen, die wordt die verblijven, wat hebben we aan doen, die wordt er niet in de waarheid aankomen, because ik mijn van de dingen wat ik hier al zei weer, because mijn hart heeft niet te vertrouwen op ergens wat. En weet je wat de Fehler is, dit, wanneer ik mezelf niet meer te vertrouwen heb, wat kan ik dem nächsten nog doen? En wat ik maar gemaakt heb, met een persoon schaffen, dat is helemaal dit. Kijk maar, wanneer ik zei, waarom is het zo schwer, dem nächsten te vertrouwen schenken, dan heeft met dit te doen, because ik trouw mezelf niet. Kijk maar hier, wo een mens heeft al zo ver gezegd, nu word ik op hier, nu word ik niet meer dat ding doen. En dat je plus een werking en dat het zelfs je denkt waar. En dan verspraakt hij zich waar, en dat waar. Weet je, hem de tovertruid die verschwingt voor die mens, voor zichzelf. Want hem spelen en checken dat. Weet je, wat krijg je daar om de nächsten ook nog, because het dag eruit. Jezus zegt tegen de vrucht waar je aan het ondergaan, ja. Hier een beeld, dit is best met gedanken wat ik zei, because dat is wat God ons gegeven heeft, ja, van baby aan, waar we te wel zijn. We hebben allemaal een geest, hebben we in ons leven ben. So ik had het deze laatste week ook gestart, maar kijk hier, wat mij allemaal het wichtigste is, kijk maar, hier is ons scherper, dit is wat we vleien, dan bizarren, dan charm, dan eten geven, dan. Maar kijk hier naar dit is ons vlees, ja, dat vlees heeft gleich zo goed te zijn, de werken van ons vlees, dat komt over deel, dat is wat we doen. Wat mij allemaal, ik verzoek dit klaar te maken als dit, kijk maar, alles wat ik doe, wanneer ik voor mijn scherper leven doe, voor mijn vlees leven doe, dat met de emotions, dat met me niet feel, dat te onscheren, because wanneer ik denk, dat schijn je, dat je voor mij moet. Tot bijvoorbeeld, een mens wat het uitvindt dat met alcohol, dan je het lang niet zo zwaar, die wordt het waar doen, because nu heeft hij het aangeworden, bij arm, dat zal fijn, because dan je het schijn. En dan wordt het ook waar doen. Dat kan met verschillende dingen zijn. Dat kan met pijlen zijn, dat kan even met, dat wordt aangebeeld hebben. Maar kijk, maar hier, dat is wel hier. Wat wie bijzonder zijn. Ik wil er met mij van het reden. De wel zegt, wem ik wel aanbeden. Okay, nu kijk maar hier. Ik kan mijn vlees aanbeden voor het vleesleven. Dat meint zoveel ik had aan de deur hier op voor mijn vlees. Dat meint, denk wat mijn aankwam van mijn charpa hier, van de, wat ik zijn doe, schmaak doe, rekken doe, wat ik hier doe, dat laat ik dan aan, dat vangt dan op te vallen. Zo wanneer ik deze daar op heb, dat is zeker dat ik wat voor mijn vlees leven.
Dat is wat alle ruim heeft. Alle zinnen wat mij bevalt, dat heeft de ruim. Maar de andere zijde is, kijk maar hier. Wanneer ik er yes opzie, mijn wel is dat ik wel voor God leven, voor God dienen. Dan ga ik deze daar op en deze wat ik dan toemerken, dan laat ik de God zien, yes, te mij schaffen. En wat je wat dit heeft, geen tier, dit wat een mens heeft. Because we zijn het bovenste wat God moet gemerkt heeft. En waarom heeft God ons gemerkt? Weet je, dat wil je manche van met ons. Kijk maar hier, de yes zegt dat ik kan met God reden, ik kan beden. Ik kan een beetje van arm en eifer reden, nou. Wat die beiden hebben, zo'n verraad gehouden. En waarom ging ze dat sprats? Waarom hielden ze dat dan niet? Maar weet je wat, ik probeer best mezelf checken. Waarom is dat mijn leven zo vlak? Waarom? Want ik dingen beleefd heb. Waarom wordt het bij ons zo zwak dan? En vele more, weet je wat, we vangen aan hier. We laten waar in het vlees dat zij op je vielen buren. Zo zeg ik me grootst aan vuilen. Nou, Jan heeft me vlees wat je doen. Weet je wat, en door mij weer in het vlees leven, door mij op je vielen buren. En ik zei, we willen je vielen gaan, wat je veel wichtiger is, dat we hem yes leven dan op het woord hebben. Dat is met het woord God is. Kijk maar hier is je danken van Stronghold, wat de vestingen. Okay? Dit is een vestingen van bij ze yes staan, bij ze yes, heeft men je danken en je noem. Okay? Dat meint zoveel, dat meint ik zie val bij ze yes staan, maar dat meint dat me aanflusteren met je danken, because nu heb ik het opgegeven. Veel heb ik ruim gegeven, dat is gewoon zo aardig in de vrije mensen checken. Dat bora koi, maar ik plus checken daar. Weet je wat, dan heb ik dat daar een klein beetje opgemerkt. Weet je wat, dan vangt je aan te flusteren. Dan heeft het allemaal mee. Die wil daar zijn op te waren. Hij heeft zijn foto naar daar, nu wil hij zijn op te krijgen, dat er werkelijk de baan is. Check nummer 1 hier. Zeg ze dit, check maar, die dan controle, die dan een invloed geven, mijn instelling, en zo zeg ik me opstellen daar. Kijk maar, die vangen aan, dus dat. Bis daarna, manchmal dat waar we knop aan, because het hit zich manchmal ganz direct naar mijn ene stem. Dat is manchmal gleich de onderscheid te weten van dat. Maar kijk maar, hier zegt de Bibel ganz klar, je hebt ons een antwoord, we zullen alle juiste brieven, we zullen zijn van woord champ. Wanneer van God champ, wordt immer met God zijn woord stem. Er is geen twijfel aan dat. Wordt het niet met God zijn woord stem, dan is het zeggen, dat champ niet van God. So deze dingen hier, want het is raar hier net, because de Bibel zegt dat de engel, de vriendschap is een engel des lichts. Hij kan me niet met een schrik aan, because dan ran ik. Dat zal zich zo raar hier, dat zal zich perfect hier. Maar weet je wat in ons hart zegt het, nee, dat stemt niet. Dit is niet wat God gezegd heeft. En dan brief je dat. Ja? En ik leef brieven dat we met Bibel lezen, vielleicht nog maar vrouwen. De tweede zegt hij dan als doeldrekken en verdrissig maken. Kijk maar, een mens wat immer moedloos is, kritisch is, negatief is. Kijk maar, dat is niet van Christus, is dan. Kijk maar, Jezus zegt zo klaar dat de vruchten aan zijn, waar we ondergaan, weems kind we zijn. Kijk maar, wanneer een mens negatief en kritisch zo is, als men eenmaal zijn vestingen aan het leven heeft erin gevangen. En die vangt aan te wassen, because die vindt wel niet raaf. So dan wordt al een beetje zo schaffen, het goud schaffen het. Het redden zij. Kijk maar, wil we reacten? En reacten meint, wil ik me opstellen, wil ik dingen aannemen, wil ik dingen durchdenken. Weet je wat, deze dingen, die invloeden ons hier. En dat is wat ik aan nemen. Weet je wat, die wel ons dat verdorven, wat de familie en vrienden en kerk en zo verder. Kijk maar, wanneer ik zo'n start in mijn leven heb, kijk maar hier, dus dit jaar het dan reden. Het eerste is mijn zeil. Kijk maar hier. Dat is waar ik het eerste zie. Dus ik mijn vuilen, zo ran ik. De tweede hier is mijn charpa. Ik achte dat. En de derde is de yes, because ik wil gewoon de yes Gottes achten. Ik zal de mini feelings, dus ik mijn vuilen dat moet toch wel recht zijn. En weet je wat, onze wereld leert dat van nou zeer sterk, krijgen die gedanken. Wat voor mij reich is, mag niet voor die zijn, maar ik kan het niet aardig nemen. Ik zei, dat schaf je gewoon. We moeten God zien woord checken wat reich en aardig is, wat zin is, wat niet zin is. Want ik wil in mijn enige feeling gaan, waar kom ik dan aan? Dan leef ik voor het vlees waar. En deze gedanken hier aan de rechterzijde brengt dat waar uit. Hier zegt want hij is een invloed aan ons leven, die aan onze gedanken, ons wel, onze emotions, alles. So, kijk maar hier, dat ik van God wil horen, dat wordt niet helemaal recht zijn. Because dat wordt moeilijk zijn. Weet je, de vriend chant de Bibel. Ja, de chant de schrift. En die wordt me verzekeren, dat staat nog te weg te lenken, dat zal van God komen. Kijk maar, wie moet oppassen naar dit hier. Brief de yes daar. De nächste is onze geloven in God. Kijk maar hier waar de yes wordt dan zeggen, well God gleicht die God. Zo'n zin als die gedaan hast, dat je het niet te vergeven.
En weet je wat, kijk mal, de Maya zijn staat, als ik dat eerste beeld had, wo de mens ongeloot is, de dalen wie kampen met de dingen, de meida voor wie. En weet je wat, de meida wie worden, de Licht is wie op de dingen wat de Feind ons wel aanbiedt. Alright? Kijk mal hier sagt het hier onze verlangen, wat niet meer erreicht zijn, onze werken, die worden eingehoorzaam zijn. Dan nog onze gemeenschaften, die gaan twee. Het nächste jaar is onze gemeenschaften ohne Festungen zijn. Kijk mal hier is de Geest het eerste. Dat is waar ik God harken doe. Wat hij mij zeggen dat, wat hij mij wijzen dat, wat ik lezen doe, mir is dat klaar. Ik kan verlangen de dingen. De tweede is mijn zuil. Ja? Dat is eerst dat beeld houden. De Geest, wanneer ik dat opzie, hij wil mijn zuil afvallen met het gouden, dat het zin gleich zo ruim heeft. En de manier ik dat doe, de manier kan ik schaffen. Het reden, dat is mijn charpa. Ja? Kijk mal hier, wat het aanvangt dat. En hier heb ik best een exempel gegeven. Ik had het plotje schrift steht ook, aber der Pfarrer Jakobus 4:7 sagt, da die Hand geben, submit, op Engels heißt wie submit to God. Wenn ich mich ganz angebe to God, dann dem Teufel widerstehen und er wird von die wegrennen. Kijk wat hij zei dat. Ik heb hem vars mij, want ik brukte hem. Hij zei, widersteht dem Teufel, hij moet wegrennen van die. Maar kijk wat het eerste poort, is veel weg. Hij zei dat we zullen ongedaan zijn to God. Handgegeven zijn. Dan wordt de Teufel rennen. Maar weet je wat, wanneer ik er niet klaar dat over heb, en mij zegt ganz klaar, ja, het is ganz unbedingt aardig, dan geef ik wat er ruimte ben. En die wordt de ruimte gebruiken. Want hij een klein beetje heeft, weet je wat het krachtjes heeft, dat schaft in ons leven, en wat bald mij aangenomen dat leven. Hier heb ik een bijspel, wat nummer 1 zei, hij zei, kijk mal, hier zei, je kan hem bij zich eerst en juist zien weg doen, en de gedanken, wat als je was, je kan die gedanken waren juist gehoorzaam zijn. Kijk mal, waar de gedanken nen komen dan. Wie speelt is dit? Kijk mal, de gedanken komt nen. Ik kon de Geest Gottes ontropen, dat ik dem Teufel zei, goede wieder, ik wil de gedanken niet gaan. Oder ik neem dem andere weg, dan laat ik die gedanken steeds de baan zijn. Ja? Ik had mal een man, hij zei, das dit zu mir. Hij zei, dat schaut reich nichts nicht. Videos en alles in staat van früh mensen checken. Zolang ze niet aanscheren da. Kijk mal hier, kan we hier een wie hij al ruim gegeven heeft in zijn leven met dat? In de Bibel zegt ganz klar, want we gaan aan zijn gedanken te lang not gehad, te veel aangelopen gehad, dan heb ik die zin al gedaan. Maar weet je wat de Feind zegt, dat stemmt goed, die hast je nichts niet gedaan. Krijg een bijspel. De Bibel zegt, wanneer ik mijn broeder hassen doe, dan zie ik een murder. Oh, dan zegt de Feind, die hast je hem goed ongescheerd. Ja, brukt ook goed. Weet je wat, dat heb ik gedaan in mijn gedanken. Weet je wat, hier moet we het worden wordt Gottes gaan. Niet waar als ik mij feilen en gedanken heb in de Feind, dat verzicht ons te bereden in deze dingen. Dat schaut niet, dat bouwt niet. Kijk mal hier zeg je, wanneer de emotion wieder gaat, dan komt het een woordje eruit. Kijk eens wat ik gezegd van dem vriend daar, wanneer hij zegt, checken bouwt het niet, maar hoe lang blijft het plus checken? Dat kan een dag wat er komt, dat vangt aan de woordje eruit te komen in zijn leven. Dat weet we niet. Wel, ik weet dat er wat passeren, want hij wieder acht op dat ding geven dat. Kijk, hier is een gedanken. En er staat daar, de ganz meeste mensen zijn, ze zijn christen. Ja, ze zijn, ik wil met je zeggen, mensen, die vrouwen, die zeggen, die eerste christen. Ik wil manchmal zeggen, kijk mal mijn vriend. Die zegt, die beste christen, wo zijn de vruchten aan? Ik zeg vrucht van een andere zijde, maar ik zeg ook vrucht wat u in christen kent Gottes best. Wat schaft dat? Maar kijk mal, wat ik hier vind, dat is dit. Dan zijn een grote percentage van de stedse mensen zijn christen, en die hebben het ooiste zinnelijke leven op de wereld. Kijk mal hier. Weet je dat de steeds heeft de hoogste scheiding, divorce op Engels, die heeft de meeste pornografie, wat ze uitchecken in pornografie, die dan de ganze raam de wereld checken voor biljoen en biljoen dollar het jaar. Maar in aanzien hebben we christen. Wat schaft dat ook? En ik zeg manchmal, die mensen die hebben zich handgegeven in deze dingen, maar die beelden zich naar me aan, ik zie een kind Gottes, ik zie een christ, ik voel je toch niet zo, kinder zijn daar. Dat zegt me niet. Ik laat zeggen, God ook goed woord. Kijk maar, God kijkt naar het hart. En weet je wat, wanneer het hart eerst vol is van zo'n soort dingen zijn, dan moet een manchmal zich vragen, wat kan het zijn zoals dit? Dat schaf je gleich. Maar weet je wat, wie kan ganz in sloop gebracht worden van de Feind. Hij moet weer. Kijk maar, weet je wat, de kerk in Laodicea, in de openbaring, daar zegt Jezus dat de kerk staat, en zegt, ik wens je weer niet weer heid, of koud. En hij zegt, hier zijn law, die zijn hem rieten milderd spieren, zegt hij. De is nichts meer, die zijn angeslopen. Maar kijk mal hier, wenn so eine Festung in ons leven zijn, wie slopen wir langsam an? Dan is zin gleich mal so naïef. Dan fangen die Dinge an, überhand te nemen. In mensen leven, in de familie en so wieder.
En weet je wat, kijk maar wat Paulus zei net Roma hier. Okay? Ik wil hier mal een paar gedanken uitnemen. Hij zegt hier in Roma 6 van 12 tot 16. Hij zei, kijk maar, weet je, Paulus redt hier de Christen door, ja. Ja, hij zegt hier de Christen hier staan, hij zegt, laat die zin niet in jullie Körper herrschen. Kijk maar hier, je kan niet overhand nemen. Dan zegt hij steeds, zodat jemand dat merkt, je gehoorzaam naar verlangen. En hij zegt, dat geen part van jullie leven, jullie Körper, handgeven te de zin, denn dat zal niet een slechte zijn, zegt hij. Ja, instrument of wickedness, zegt hij. Kijk maar, maar hij graag jij dat zegt, don't je een offer geven te God. Dus mensen wat levendig zijn van de dood. En hij zegt, je glieder, te God geven voor glieders te gerechtigheid, voor een zin, wat niet autoriteit wie een haan, want je zijn niet ongeveer dat je zaad, je zijn ongeveer genood. Dan kijk maar de nächste vers, zegt hij, daar komt het wat hier. We blijven in zingen, wenn wir zijn niet ongeveer je zaad, ongeveer genood. No, zegt hij. Zo ver wie niet. Weet je wat, zo leeg, we geven ons voor hand, en dat valt zich op een. Weet je wat ik mooi kan nou is, de langer zinnen in een familieband zijn, de leichter kan we dat aannemen. Dat is toch bloos zo. Want jeder nober nog mal drinken, dan is toch goed uitpunt, want we drinken dan. En we nemen dat valt zich al zo raar. Maar wat zegt God zijn woord hier? Weet je wat, immer waarom moet we de Bibel nemen? Wat zegt God? Wel, ik vuil zo dit. En ik wil manchmal met een mens ganz met vuilen. We spelen morgen, zeg ik maar, waarom met zijn vroeg gaan dat? Kost dus meest krijg met vuilen, niet zo? Maar ik zeg, wat zegt God dan? Wat zegt de Bibel? Wat is raar? Wat is aardig? Wat is de morgen zijn opgave te zijn vroeg, ja? En ik zeg, wanneer we kinderen God zijn, dan is mij dat wichtig, dus ik vuilen op dat moment. Dan zeg ik, wat God zei, en dat schoft. Okay? Nu kijk wel hier wat hij zei, dat hij zegt, weet je dat niet, wanneer je een hand geven noemt, te eerst zegt we, dan zeg je zijn skloven. En hij zegt, en een des dem je gehoorzaam bent, de beste een skloven. Dus de zin dat wat leidt hem dood, of de gehoorzaam wat leidt naar gerechtigheid. Kijk maar, hij zegt, we worden een volmerk in ons leven, wem ik dein wel. En weet je wat, hoe een mens eenmaal hand komt, die komt zo weit, dan weet je hoe de hand zal met dat al. Kijk, hier is het waar we zich gaan. Kijk maar hier, nu weet je maar klaar maken, we gaan al zich. Een kind gaat is half al zich. De krijg is al gewoon. En ik zeg manchmal, dat dat part wat we niet schaffen dan is, dat we bij hem zich komen dan. De is al gewoon. Als Jezus hem krieg gestorven deed, dan heeft hij alles dat gewoon. Ja, kijk maar dit vers hier. In Klasse 2 vers 15 zegt hij, en hij heeft de maag weggenomen. Zie, dit arm man, die is een soldaat of een policeman de riffelvoet genomen. Die heeft geen maag meer, die kon die niet doen. Kijk maar hier, hij zegt, en Jezus hier, hij zegt, die heeft die weggenomen, de herscher, de autoriteit. Hij heeft die te openen schoon gebracht, wenn hij heeft zich over de gehad. Kijk maar hier, is Jezus hem krieg gestorven, die de vriend heeft verspeeld. Weet je wat, de enige waar we ons nog hier nenkriegen, dat is because hij kan ons daar zien alleen, is merken geloven, dat hij heeft nog maken, die heeft goed gemaakt. Even Christus heeft die geen gemaakt. Is Job, hier op deze wereld weer, wanneer je kan je God, weet je wat, hier we würden sagen, heb je nog geen Christus, hij kan God, hat gemeenschap met God, ik zeg ook niet, God is kind weer, maar we kennen Christus niet. En weet je wat, de vriend moest, die tijd al vrijheid hebben van God, wat te doen. Hoeveel zijn je van deel aan God zijn dingen? Blijf je de vriend aan ons eindenken aan dan wat God niet jou te zijn? Dan jeft het gleich. Weet je wat, we hadden gekregen, als al gewoon, wat de vriend ons aanbeelden, dat als dat huis naar hem storch, ja. En dat hij daar geleden is in ons leven. En dat is veel meer, weet je wat, we hebben ons er weggeneemd, de vrijheid, because nu zijn we twijfelig geworden, wel. Weet je wat, ik heer het mij allemaal, een mens zegt te mij, wel, mijn zin, dat jij niet te goed te houden. En ik zei, van wanneer de Bibel krijgt u het dan uit? Wanneer de Bibel zegt die dat? Luister is God, wat ons gemerkt heeft, je weet hoeveel hoor we op de kop aan. Meinst du, wordt nu te die zeggen, dat het beste wat die kost, maar ik weet, die kost het allemaal niet buren, maar dat is de grootste kost. Zo'n God hebben we. Ik zeg, dan heeft het niet. Weet je wat, Jezus heeft al alles betoeld. En wanneer ik aan zijn woord ga, dan kan we zich aan, tegelijk, allemaal kracht aan. Kijk maar de nächste vers, ik wil niet gaan, maar Flipper 2:39 al zegt, hier zegt dat jeder knie wordt zich begen een dag. Weet je wat, ik wil hier mijn knieën begen voor God, niet in eeuwigheid. Ik wil het nu klaar gaan, hoe ik gaan wil, niet in eeuwigheid. Kijk maar hier, in de Bibel zegt klaar, Jezus heeft alles zich gehad, hij gewonnen alles. En hij zegt, een dag wordt jeder knie begen voor hem. Dat kan ik hier doen op deze wereld, of dat kan ik in eeuwigheid doen. Maar weet je wat, dan is het te laat.
Because dan wat ik voor mijn zin voor God staan. Op deze eerd kan ik de zin betalen. Dat kan God zijn kind zijn. Hij kan vrij zijn. Ik wil niks hier. Dit zijn dingen wat ik maken doe. Wat ik kreeg wat God ons gemerkt heeft. Okay? Het eerste is, ik wil niet zeggen dat je te erklären zo wie dan niet. So, het eerste is würde, dignity op Engels. Check mal dat wie wat wert zijn. En weet je wat, dit is een ding wat ik maken doe. Dit wil de vriend ons wegstellen. Dat wie wat wert zijn. Weet je wat, God is ons gemerkt heeft, mensen, dan hebben we ons boven alles gemerkt wat hij gebeurd heeft. Boven jeder tier. Because we zijn dort, wat kan met hem vertalen, we kan met hem nobren, we kan met hem gemeenschap hebben. Weet je, hier is mij mal de vrouw, je was, nou wat meint dat, want God zegt, ik merk mensen zum ebenbild Gottes. Meinst ons zit is God? No. Weet je wat, God is juist. We zijn vlees en bloed. Nou, wat meint het dan, we kan gemeenschap met God hebben, dat we zijn evenbeeld zijn? Nou, wat meint dat dan? Nou, weet je wat, hier zijn een paar gedanken, wat ik met YouTube wel doorgegaan, ja? Kijk maar, de eerste zaak hier, we vangen dat in 1 Mose 1, 26, 27, hier sagt, en God zegt, laat ons mensen merken, ons evenbeeld, ons gleichnis. So God merkt een mens, hij creëert dat man, die merkt het van niks, blad. Ja? We zijn van ihr, gemerkt. Dan zegt het hier, so Gott merkt Menschen zien in het evenbeeld, een evenbeeld Gottes kan merkt hij ernt, man en vrouw, male en female, merkt hij ernt. Nu check mal hier wat God doet hier. Nu merkt hij dus mens hier en dan doet hij nog zien, ene oorem, levende oorem en adem en pusten. Weet je wat, hij doet geen andere creatuur zijn stad. Bloos die mens dat hij doet. Weet je wat, we zijn besonders. We zijn zo'n soort dat we kunnen met God gemeenschap hebben. Ik wil zeggen, ja, hier heb ik de gedanken. Kijk maar, image of God. We zijn het evenbeeld Gottes gemerkt. Een paar gedanken aan dit hier. Kijk maar. Dat evenbeeld Gottes merkt ons ganz verschieden van alle tieren. We zijn een bijzondere creatuur van God. Kijk nog een ding. Een evenbeeld dat is een image of God, dat is een reflection van something wat ze doen. Kijk, dat is geestelijk. Maar hij moet even dat je dacht, wie kan met God gemeenschap hebben, wie kan met hem vertalen, wie kan entscheidungen maken, wie hebben een waal, om hem aanbeden en niet aanbeden. Dat heeft zelfs niks niet. Dat heeft kijk niet wat God gemerkt heeft. En weet je wat krijg hier, wel hij vindt ons dat waar zijn weg te stelen. Dat we dat ook wert zijn. We zijn niks niet. En weet je wat, iedereen een zit mensen, en ik geloof hier ook, waar de mens bis ganz raufkämpft, because die houdt niks van zich. Waarom houdt een mens niks van zich? Kijk maar, waarom kämpft er een mens dat hij zichzelf ombrengt? Because der erst niks niet weet. Dat heeft God hem niet aangebeeld. Dat heeft de vriend hem aangebeeld. Maar hoe heeft hij die gedanken dan gekregen dat een mens niks wat weet is? Weet je wat, dat is helemaal niet correct de moment passiert. Want mens zichzelf het leven neemt, dat is niet dat moment. Dat heeft helemaal jaar en jaar verder, dat heeft laatste gedanken en aangegeven. Wenn het leven is niet meer weet, dan is mij maar de vraag, waarom is het leven niet meer weet? Wat is dan zien wat passiert, dat het leven niet meer weet is? Waarom zie ik niks? Waarom checken mensen op mij op? Waarom gleich mij keiner? Weet je wat, dat heeft alle woorden de vriend invluisteren dat in ons leven. Weet je wat besonders is, dat de vriend nog wat je aan, because weet je wat de Bijbel zegt, we zijn de tempel des Heiligen Geistes. Door voort en nacht alle toe, dat we zullen niks zijn. Because hij weet dat een mens van niks niet houden dat, weet je wat, dan vangt hij aan roof te komen. Weet je wat, dat even in een familie is passiert. Ik wil je een bijspel geven. Want in de huis komt, dan zeg ik tegen de mama, die komt zu mir eerst en ik zei me, ik zie niks wichtig voor die. Wat daar dan staat? Nou, die zijn wichtig. Vielleicht hebben we niet groot tijd, maar weet je wat dat is? Dat je hebt dan een groot schuldgevoel. Weet je wat, dat komt niet van God. Kijk nog een gedanke wat ik hier heb. Want die mij gelijkheid, dan wirst du, dan lijkt er wel een schuldgevoel op. Weet je wat, dat merkt de mens, wenn je feilen is werkelijk wie hij is, of zij is, en dat is niet van God. En dat zijn veel, dat wil nog maar een bijspel gaan zo starten, maar weet je wat, wanneer we als mensen niet gaan een rechtet beeld, en we ons zelfs van onszelf niet houden doen, dat geeft ons niet een rechtet beeld van wat God ons gemerkt heeft. En weet je wat ik hier zijn dat, dit. Wanneer mensen met dit kämpfen, dat dit niet lang aan zijn de vestingen in ons leven. Eindelijk immer weggeschoben. Op Engels is het woord rejection. We feilen ons niet weet, weggeschubst van alle dingen. Dat is wat hier een ding passiert. En een ding hier is, we feilen ons zeer afzeker. En de laatste heb je opgetekend, angst in ons hart. Die dingen die vangen aan vestingen in ons leven. Weet je, die strongholds die te band zijn, die arbeiden dus nog helemaal weer in ons leven. En dat heeft te doen, want mens
die gelooft de eerst met aan niks niet, het are niks niet. En weet je, dat stemt niet. Ik geloof immer, als het dit, want die gedanken dan komen dan gaan we in God zien voeten en zijn wat de woord is, because de leen is, die er niet erg. Dat je hebt plus weide en schoden aan het leven. Ik zei, we zijn alle wat wird, besonders wird voor Jezus, ja. Ik vind dat zo klaar dat God heeft ons meer levens de ganze wereld. Eine Seil is meer wird de ganze wereld. Nou, wil würde ik me kan aanbeelden dat ik nog wat wird zie. Wel, manchmal heb ik te doen, ik meet me met dem Nächsten. Dan komt die veel aan, want Jan heeft meer zaak, of Jan heeft het schmak als mij dat. Al dat soort dingen vangen aan en dan zegt de vrienden, nee, je hebt meer gas toe. Dan vangen we er aan te blijven. En wanneer je eenmaal een voet aan hebt, dan vangt het aan nog weer af te gaan. Nou, je dan, God zijn woord, ik had deze dingen al met durchgegaan. We kunnen onze communication hebben met God en zo wieder. Hier is het nou, ja, God heeft ons autoriteit gegeven. Okay? Authority, dat meint, hij heeft ons een poder gegeven, macht gegeven in ons leven. Okay? En kijk maar hier, we hebben 1 Mose 1:26 zegt dit. En hij zegt, en laat hem herrschen over de vis in het meer, in de veel in de lucht, over al het, wat zijn ze vee, over de ganze wereld, en over alle creaturen, wat de lijn de eerd kruipen had. Kijk maar hier. So God hat hem voedsende macht gegeven, daarom hier. Hij voelt zich nutzbaar. Kijk maar, ik heb het verstaan, een mens moet zich veel nutzbaar, ik zie wat weet, ik heb wat te doen, besonders bijvoorbeeld met arbeiden, dus dat wieder. Kijk maar, wie moeten verstaan dat wunder in ons leven. Okay? Kijk maar, en een van de dingen wat hier uitziet, dat ik moet me leren, me hand geven de autoriteit. Kijk maar hier, besonders Tjenja zullen ouderen gehoorzaam zijn. Zie ik gehoorzaam. Wat zijn het onze kerkenleiders, kerkendienaar. Zie ik gehoorzaam, heb ik dat geleerd. Weet je wat, een kind wat dit niet leren heeft, die wordt immer trouble hebben. Die kan zich niemand aangeven, die wordt immer rebellisch zijn met deze dingen. Kijk maar, wie moet ook leren? God heeft Adam hier besonders kracht gegeven over alle dingen, maar wijs omgaan. Ja? Ik lees ik schat in de kerkenleiders, wunder, zijn de leiders wat leiden doen, niet schuiven doen. Die leiden. Ja? Die hebben een kracht in zich, dat die hebben een verlangen in, die hebben het aannemen, dat die leiderschap heeft. Ja? Maar weet je wat, wie mensen, wie hebben trouble damit. Een voorder vertelde me, hij zei dat we een restaurant geweest in Canada, in Manitoba, en hij zei, zijn kleine jongen had aangevangen eten te schmieden. En hij wil aan een beetje beleren, so hij had hem eenmaal op een hond geklapt, ja? En een kleine jongetje ging het voor het slag. En nu had weer de politie gevonden. En kwam de RCMP wat door. En nu wilde hij allemaal een beetje Ordnung vieren. So. Dan zegt de man met eenmaal, weet je wat? Hij zegt, ik kan nu met Ordnung schaffen met mijn jong, dat hij weet dat ik papa zie. Oder die kost van eerst 21 jaar. Waarom was je nu? Leren. Kijk maar, de asfeer boven ons en boven alles is God. En ik zie, ja, I'm gehoorzaam. En weet je wat, de autoriteit dat rand daar is dit, waar God is dan Jezus Christus, dan is de man in hem, dan is de vrouw, dan is de kind. Hier, God heeft alles ingesteld. Kijk maar, dat moet we maar verstaan. Because wenn wir nicht dann wir rebellisch worden, geen aan worden, dat heeft immer trouble in onze heims, in onze families. Kijk nog in je gedanken hier. Hij zegt hier in Römer 13, vers 1, 2, hij zegt, de autoriteit wat is, dat is van God ingegeven. Dat heeft God handgesteld. Dat is onze regering van de wereld. Well, we kunnen zij grunzen en gramoeren hebben dat, maar dat heeft God laten instellen. So onze opgave, wat ik vind als christen is, dat we zijn gehoorzaam en we dan voor die mensen beten. Dat God mag ihr Leben schaffen en we danken God durch die mensen. We hebben vrijheden hier. Kijk maar, steed grunzen. Weet je wat, man besonders, kijk maar, ik denk maar aan onze stad, want we waren zo en onkelsdags en zo wieder grunzen en gramoeren en al dat soort dingen. Wat kriegen onze kinderen dan van indruk van ons? We kunnen ons ook niet checken. Weet je wat ik hier mooi kan, dat veelmaal de vestingen van rebellisch zijn, die vangen aan in ons leven te zijn. We eerst van rebellisch te zijn, we zijn onze kinderen niet. En God zegt hier, hij heeft alles ingesteld. Wanneer ik geen dat rebellen word, geen aangaan, dan ga ik ook pas geen dat geen. Ik ga geen God. En wat wil ik geen God schaffen? Wanneer ik wil geen God schaffen, ik wil immer verspelen, dat weet ik al. Because what it is, God is almachtig, niet zo? En weet je wat, de vriend weet dat we trouble hebben met de autoriteit, dan willen we ook trouble hebben met God. Kijk maar, weet je wat, ik lees mal deze, ik weet niet zeker, een dienaar vertelt mal dus dit, en er staat, hij zei, veelmaal had hij met voeders te doen, hij had een bibelklas voor dads, ja. En hij vertelt met en een zo is, dan komt het even deel en zijn de voeders, dat zij hadden zeer rebellische dingen.
Die werden immer geen aan. Die voeders kon weinig aanvangen met de rebellische jongens. En weet je wat hij zei? Hij had niks gezegd. Bloß hij vroeg me einmal, zei, Mann, wenn je thuis zijn, dat je velken over je baas grunzen, dat je schichten rondrijden en je baas en je arbeid en zo wieder. Sagen sie, ja. Dan zegt die man, hij zegt die dit is de vrucht wat je krijgt dan, voor rebellers en geen aan zijn. En weet je wat deze mannen zeggen, dat die dat een bus zijn. Die geven, die bekennen dat. En weet je wat hier passiert? Nu hoor ik hier. Bijna 2 weken zitten die mannen, die jongens weer in gehoorzaam. Die vangen waar aan te harken. Kijk maar, die vrucht die draagt wieder. Kijk maar hier, want wie denken autoriteit, zie ik wel ik hem hand geven. Die weer boven mij is. Want ik zie wel, weet je wat, dan worden die andere dingen als ik ook aanstellen, die dingen en zo wieder. Hier heb ik nog een beeld van verschillende. Ik heb hier dus als tier in de hand gesteld, niet zo. Kijk maar, vele verschillende tieren, ja. Daar weer Adam even, en hij ging de lijn en hij vond geen partner. Je nust niet verarmen, niet zo. Hij zag en God wist het al. Hij fehlt ook wem, niet zo. En zo krijg ik hier van dit hier. Ik maak dat König David, wanneer ik in het Oude Testament ga, dat König Saul wil hem aanbrengen, ja, voor eenmaal. Maar wat deed David? Weet je wat, hij had hier voor zijn papa, stiefpapa, ja, zijn schierpapa, niet zo. Hij had lief voor hem. En kijk wat hij passiert net. Ik maak dat ook Jezus is, dus eerste van soldatenarm komt. En hij dat onderkant, wie Jezus is, niet zo dat Jezus heeft te maken. Hij heeft ook gemaakt, maar Jezus heeft nog meer gemaakt. Dan zegt Jezus dat ik heb zo'n geloven nog niet in Israël nog niet moet gevangen, wat deze man heeft. Because hij wist krijgt wat autoriteit schaffen net. Die kan dat. Nein, gedanken. Oké, zegen en provision, hij deed voor ons zorgen. Oké. Provision, blessing is een zegen. Provision is wat God ons handstellen deed. So hier neem ik 1 Mose 1, 28, 29. God deed zegenen en zei te ons, die vruchtbaar. En dat je vermeerderen. En nogmaals, en dat die afval en dat het ongedaan merken. Dat herrschen over de vaste meer en veel. En het laufen jeder levende ding wat zich moven dat hier net op eerd. En God zegt, ik geef je jeder plant wat zoet brengt dat heeft zoetig in zich. Om zich vermeerderen op de ganze wereld, zegt dan. Jeder boom wat vrucht heeft met zoetig in het, dat is je eten. Zie, God stelt het al aan. Hij zegt, dit is alles wat je is. Nee? En kijk maar, weet je wat ik hier mooi kan doen? Dat God is een God wat ons wel en soort dingen geven. Die wil ons zegenen. Weet je wat, en wat ik in het Nieuwe Testament zoals dit ving daar is, want wie is geen aanwoorden, ja? Kijk maar hier, hoe je aanvangt zorgen te merken. Wat doen we dan te God? We zeggen te God, God, ik geloof God wat u zeggen is. Ik moet me waar zelfs dollar schaffen, dat ik dat goed heb. En God wil me dat geven als zijn kind. Hij wil me zegenen. Hij verlangt plus dat we worden eerste, dat hemelrijk in de trachten, en dan wordt hij me al die dingen laten toekomen, niet zo. Kijk maar, en wanneer ik eerst mal zorgen merken, dat ik geloof dat God verachten zo staat. Kijk maar, in Sprüche 10, vers 3 zegt, de Herr die laat niet die Rechte hungrig worden. En hij zegt, die wijze mensen dan en verlangen eten, maar dat hij ook te zien stellen, dat hij niet allemaal worden ze gaan. Kijk maar, wanneer we worden met zin leven, wat we niet bekend hebben, dan vangen we aan twijfelen en afgeloven te leven. Ik kan vandaag niet wat komen, maar veel van de vestingen aan ons leven, weet je wat, eigenlijk is afgeloven en twijfelig zijn. Want dat eerst door is, dan twijfel ik is God, wat God gezegd heeft, even zo is, dan vang ik aan te denken. 2 gedanken hier heb ik in de rechter zie, dan zeg ik het dit, dien wel en dien waar, dat wordt te niks worden. Ja, dat wordt me erop brengen. En de eerste zeg je, God zien wel en God zien waar, dan wordt God voor mij zorgen. En kijk maar hier, wat het heeft te doen is, dat God zien wel en God zien waar is de beste. Want ik dat onderkant ook geven dan. Ja. En ik had hier een vrouw voor je, ja. Hier zijn vers wat ik veel rekenen dan, Philipper 5, zegt Paulus, is dat ik je leert om tevreden zijn met wat andere omstandigheden zijn. En hier heb ik een vrouw voor je, tussen 1 en 10. 1 is, zij ontevreden, 10 is, ik zie ganz tevreden. Hoe stoe ik dan? Maar toch, wel tevreden zie ik met wat God mij geeft heeft. Zie ik tevreden. Weet je wat, wanneer we niet tevreden zijn, wie even ruim waren, dan vindt ons waren, kon je danken aan schmieden. God heeft die niet zo leuk. Ik denk manchmal is dit, want als arbeider, ja, krijg je inderdaad een paycheck, die krijg je inderdaad een loon als ik. Dan zeg ik de vriend, zie, God heeft in mijn leven die. Dan vangen we ontwijfelig te zijn. Kijk maar, dat heeft te doen, wat God versproken heeft, dat is waarheid, dat wordt blijven. En kijk, waar we tevreden zijn. Ik doe mij manchmal krijg ze staat, ja.
Kijk maar, Paulus zegt in Filipper 5 vers 12, zegt, en ik weet wat het is, wanneer mij dat ontfehlen dat, wat knop heeft, en ik weet wanneer ik veel heb. Ik heb geleerd, de geheimnis om tevreden zijn in alle en jeder omstand waar ik zie, als ik goed te eten heb, hongerig zie, als ik leven en veel heb, veel dingen. Kijk maar, Paulus zegt, ik zie tevreden, ik heb geleerd. En weet je wat, die vrouw als mijn man was, wat deed Paulus dat leer? Wat heeft hij dat geleerd? Wist hij dat God boven alles weer? Ik moet gewoon een bijspel geven. Ik heb een tijd als Paulus in gevangenis gesmeten werd met Silas. Ja. Die hadden een bij zich uitgedreven, die werd vastgenomen, gevangenis. En zegt het diepste in gevangenis, de feit werd vastgesloten. En die werden al verwipt, die hadden die verpitchen weer. En weet je wat, die mannen dan, die zingen de band. Wat wist dan? Ik kan me niet voorstellen dat Paulus en Silas zich doorkrijgen kan vergenomen. Hier waar we nu zingen dankbaar zijn. Dat hadden die lang terug al klaar gemaakt. Wat het zal zijn in ihr leven. Niet krijgt door. Die waren tevreden met alles wat God leidt toegeven. Because ze wisten dat wat God leidt toegenomen. Wat ihr leven toekomt. Dat had God gepriefd dat we goed. Kan we dat zijn? Hoe is onze dankbaarheid? Zijn we tevreden in alle dingen? Dat wat je wel hard moet. Dat meint goed dat ik nu op hier met schaffen en fysiek en weer te komen. Dat meint dat goed. Maar zie ik tevreden, want een eerst niet gewoon zo goed als de nächste. Want dat je niet zoveel inkomen hebt. Zie ik hem happy. Kan ik nog God danken dafür. Kijk maar, weet je wat, wie als ouderen, wij willen ons moeten vernemen. Wie willen het voorbeeld zijn voor onze kinderen. Kijk, wie willen tevreden zijn in alle dingen. God danken voor alle dingen. Dat onze kinderen, dat rubbelen in af, dat is een sponsje, neemt dat aan. Die kan ook dankbaar zijn. Die worden niet meer aanworden zo onweer. Die zijn happy, die get shine. Ja. Next zie je danken hier. Kijk maar, zekerheid, security, dat meint dat ik me in schutz veilen doe. En weet je wat ik meint dat in onze families te veel dat dan schutz is. Weet je wat hier moet passeren, dat is goed dat papa de grootste is, wat de dalste feiten dat drinkt. En onze wel dat met zo'n beeld geven, in morgen wat een vette is, en dat alle dat bij dingen, dat is de man. Weet je wat in de Bijbel, ik vind krachtig in dan. Weet je wat die vrije zekerheid heeft als een man, wat God is voor zich leven net. Die heeft God nog in zijn leven, die heeft een yes in je leven, die heeft een verlangen naar God je mens heeft gedaan. Daar is zekerheid. Weet je wat, dit beeld vond ik bloos op internet, en dit beeld interesseert me zo zeer. En ik geloof allemaal, dit is wat God wil blijven van ons te zijn. Kijk maar de vers wat hij heeft. Hier zegt het, nu had de Heer, 1 Mose 2 vers 8 en 9. Hier zegt, nu had de Heer God geplant in garden, had een garden in de east, had hij geplant in Eden, en doordat hij de mensen wat hij gevormd had. En de Heer God maakt alle soorten bomen uit was, een boom wat de eeuwen interesseert. En we gaan voor eten in de middelgarden, weer de boom van leven, ja. The tree of life en de boom van the knowledge of good and evil. Weer in de boom, ja. Nu kijk wat hier passiert. Zekerheid. Nu had God gezegd, kijk maar, dit is zoals het is. Je zal van die boom wegblijven wat du is. Dan zal je niet dichtbij gaan. Weet je wat, dit God vereend, because hij had Adam en Eva lief. Heb je verstaan? Wie wordt maar zeggen, maar God ons niet alles? Nou, wie dan ook gooi? Weet je wat ik aan onze grootkinderen gooi? Dat is aan zich rein gans vol ice cream met een candy daar hebben eten. Dat is niet lief. Kijk maar, dat is, dan fehlt de groospapa something, nee? Dat schaf je gooi. Hier lief, ik zeg, oh, dat heeft nog een moed, niet zo? En hier dat God lief. En weet je wat, zolang Adam en Eva dat hielden, zij veilen zich in zekerheid. Zij veilen zich onder God zijn schutz hier. Dat zij weer naar kijken onder God zijn wel. Maar weet je in ons leven hier moet passeren, dat niet zo? Wie willen het gaan? Kijk maar, besonders voor kinderen zich aan zeggen veilen doen, dat is wanneer ouderen niet gaan doen. Die zijn, ik heb ze gelezen, zijn er kinderen die dan eeuwig pot van ihr leven kämpfen, kijk maar dat de ouderen zijn niet gegaan. Die hebben niet een zekerheid meer. Dat is meestal de grond is de waaggekield van hen. Because dat wat ze kijken naar de zekerheid, dat is eenmaal de waag. En weet je wat ik hier ook nog mooi ken? Dat zijn de mensen, die voelen zich niet meer hoe gaan ze, hoe mang posten dan. Die voelen zich niet meer zeker is voor. Because wanneer de zekerheid de waag genomen is, die hebben zeer zware tijden. En dat zijn mensen die allemaal wat doen. Die moeten allemaal schaffen. Allemaal de beste vrienden zijn. Die moeten allemaal voorop zijn. Niet aan de oude dingen denken. Blijf voorop ran. Kijk maar, zijn mensen die hebben niet de zekerheid in hun hart. Kijk maar, hier een vrouw voor jullie dan waren. Wanneer we van zekerheid reden, kost u 3 mensen opnemen, waar die was gaan gaan, wanneer de tijden zeer schwierig in hun leven weer. Nou, ik moet wel dat vrouwen nou, ja.
Because weet je wat, wie de zekerheid niet gaan, dan hebben we vielleicht in ons ben, zij twijfel ben. We hebben niet te vertrouwen in ons leven. We zijn als zekerheid, want we niet zeker deze zekerheid hebben. So ik had die hand getekend, kon ik 3 mensen opnemen, waar mij dat schwoor heeft, dat ik sie waarlijk de hand te gaan, mij opmerken te den mens. Dan moet je dezelfde antwoord geven, ja. Weet je wat, voor zeer veel mensen die zeggen, no, dat is niet door, ik kan het plus niet. Ik kan mij niet opmerken te eerste mens, because de zekerheid. Vielleicht erst wat passiert in haar leven somewhere, dat ze dat niet kan. En vele, mag ik, die hebben verlangen dat ze aangenomen worden bij de nächste. Dat is een leefveil dan. Maar veel meer wanneer het wat ze thuisgesloten is, niet zo, dan jij het niet. Voor mij wordt dit een van de wichtigste gedanken hier. En de rechter ziet erboven het zwart en zei, wat is de meaning of life? Wat meint het leven? Heeft het een uitzicht in leven? Wat meint het leven? Als het bis morgens opstaan, schaffen voor, waar het komen, eten en slopen, waar het schaffen. Wat meint leven? Weet je wat vele mensen die weten wat leven is? Die hebben geen idee wat leven is. Die hebben geen vrede. Die gaan alle dingen gewoon schijn. We moeten arbeid denken nou, ja. Hier ving ik dat in 1 Mose 2, 15, vers 15, vers 19. Hier zegt dat de Herr Gott nam de man en dat hem God een eigentum schaffen. Die zal voor dat zorgen, arbeiden. Nu, de Herr Gott had iets gevormd, die tieren wat op een staap weer in de veel van de loft. En hij bracht in de man zijn wat hij voor den vernoem geven. Wat immer de man den noem geeft, dat leven je krijgt hoe dat weer de noem. Ik stel me veel aan, die hadden een computer, niet zo. Al die tieren een noem geven. Naraya en een spreekje hadden, bijna niet zo. Maar die kunnen alle dingen er geven. En kijk maar, ik luister dit werkelijk God aanbeden met vrede. Dat is dat ons het schijnt de arbeid wat hij ons opgegeven heeft. Weet je, ik kan niet met wat het zijn, de arbeid wat ik vandaag doe bij het centrum, dat geeft me bloos schijn. Weet je wat ik doe zo'n, hoe ik me vertrouwelijk schijn, en ik heb betoeld ervoor. Ik kan me niet wat beter verstellen. Ja, wat helpt me dat een arbeid, waar ik een zeer heel loon krijg, wat je hebt bloos helemaal slaan. Wat helpt me dan? En nu heb ik een arbeid wat me bloos schijn, wat ik in de zon staan kan, en ik krijg nog een loon ervoor. Geef me schijn. Mij gaat dat schijn voor de Herren wat te doen. Weet je wat? Ik wil niet opbrengen hoe ik schaffen dat we ons dat doen. Iedereen kan happy zijn wat hij heeft. Tevreden zijn, dankbaar zijn, wie nog schaffen kan. Weet je wat? Maar ik wil helpen me dat met zo'n persoon reden wat niet schaffen kan. Leg je in een hospitalbad. Dan word ik dankbaar. Man, dan geeft me dat schijn. Because ik vreem me daarvoor wat ik kan nog doen voor de Herren. Ik wil ook. Mij gaat dat schijn dat is dat. Kijk maar, ik laat hier de vrede, onze vrede kan bruut, we zijn dankbaar te God. En kijk maar hier, wat ik mooi kan doen hier, dat ik een uitzicht had im leven, dat heeft met deze vers te doen. Je zegt dat je zoals dem Herrn den God lief haben, met die ganze hart, met die ganze ziel, met al die ganze verständnis, met al die kracht. Dat is mijn ziel. Ja? Dat zal mijn ziel. Dat heb ik te doen. Ik wil mijn wet tevreden stellen. Dat wil ik doen. Maar mij is het zeer veel weg, ja, dat ik kan God tevreden stellen met de arbeid wat ik doe. Ik doe de arbeid voor dem Herrn. De tweede aspect wat ik schaffen doe, wat het eerste zal voor God zijn. Dat God heeft een gevallen in ons leven. Klasse 3, vers 23, 24 zeggen, wat immer du des, schaff du met al die hart. Dat de arbeid is voor de Herrn, niet voor mensen. Want je weet dat je wordt nog een inheritance, dat meint afgoed, niet zo, van de Herrn als een loon. Het is de Herr, de Herr Christus, wat je dan doen. En dat denk ik manchmal aan. Wanneer ik de arbeid doe, heeft het een uur, heeft het een mening. Weet je wat ik maak in onze wereld van de bijspel, Verenigde Staten, even Canada, Mexico hier. Jetzt moet ik grote malls aangaan. Hoeveel mensen die bloos ram doen, die typen dingen, die hebben een creditcard door. En die hebben bloos geen ziel. Bloos dat ziel is, van daar waar ik wat typen, van daar waar ik wat gaan. En wat is nog weer dat dan? Dat is geen ziel. En ik zei check maar, van ik wil een ziel hebben, dan vraag ik mij, waarom wil ik dat ding? Waarom moet ik dat hebben? Ik leef maar tussen mijn filter en mijn janker dat zijn niet meer stijf, broeder. Dat is zo wie het niet. Mijn filter en mijn janker dat. En weet je wat ik mij moet maken? Dat een van de vruchten des geistes is, dat we kunnen onszelf beherrschen zijn. No, ik wil mijn filter kwijt scout. Dit willen we niet kijken. Dat is een vrucht. Wat de Bijbel zegt. Zelfs bij controle hebben we ons leven. Maar check maar hier, onze wereld van die er einweg gaan. En ik weet dat waarom Jezus zegt, we zullen het licht zijn voor hem nächste. Hier een gedanken hier. Wanneer ik jullie wordt vrouw, ik doe mij op een centrum deze vrouw stellen. Wat heeft die uitzicht om leven? Wat is die meinung im leven? Voor wat leef je?
heb je een antwoord ervoor? Ik geloof je worden, ja. Maar kijk maar, waarom leef ik? Wat is mijn oorzaak? Wat is mijn ziel in mijn leven? Wat is de ziel waar ik mijn kinderen wiederreken doe en aanvertrouwen doe? Wat is de oorzaak dat ik leven doe? Wel tevreden zie ik met alle dingen, ja. En ik geloof de vrucht des geistes wordt in christelijk leven uitdagen. Geen einde danken dat we zijn vrij, ja, freedom, dat we hebben veel vrijheid gekregen, ja, is wel, zeg, je kan doen wat ik wil, maar er zijn ook grenzen daartoe. Okay? En je moet mij verstaan, ik van de grens reden daar. Okay? God zegt, zo en zo wiet, dan jo. Dan wordt het schoffen, dan zeg je nog in mijn wel. Dus ze zegt het wel aan. Weet je wat, wanneer ik door je eeuwig treden, dan, hoe kom ik dan aan? Okay? Dan ga ik, dan zei alleen, ga ik in zin aan. Kijk maar hier, ik wil een bijspel geven van jugend. We moeten zeggen, we gaan jugend opkomen, ja. En er zijn zo en zoveel. En er is einer zegt, van hij met jugend schoffen, dat hij had besonders veel manchmal dan medwerksozen aangekregen. En hij zei dus dit, en dan had wie eine groep van hij zijn lektie voor zich had, van de Bibel reden zo wieder, maar dan te beden, de half moesten automatisch die gingen naar huis. Wie kennen vrouw, die weer een voetswacht te lang im dorp naar huis. De nächste groep die ging naar de stad aan, en die dronken cider, eten hotdogs, van helemaal de stad, ja, en die hadden er leven, ja. En weet je wat, dit weer spaziert een aan stootje, en met eenmaal dan een medwerksens war er taub, de jugendgroep daar. En dan zegt es, de jugend wordt allemaal naar huis moeten, dan zeggen ze, ik wens, zegt einer, ik wens voor onze papa leid ons ook mal naar stad gaan en moet dingen doen, zegt einer. Dan zegt es andere jongen, wat allemaal naar stad gaan kon, zegt ik wens, ik had zo'n voor als du, wat nog ram geeft, wat nog mal nee zegt. Heb je verstaan? Ging gleich in de grens te gaan. Zo weit, dan schoft het. Weet je wat, manchmal zit ze alle vrijheid, dat verdorft, hè? Nee. Dat verdorft die mensen. En wanneer er moet grenzen zijn, dan valt we ons zeggen, dan hebben we vrede. Kijk nog één ding, ik geloof immer een leeftool je gehad, die heeft armen even leef gehad, because hij had grenzen gezet voor hen. Hij zei, al dat tjeje, maar dat zal je niet. Weet je, er zijn nog meer dingen wat ik hier opgetekend heb, ik wil niet alle hand doen. De Bibel heeft vele woordheden, wat ik hier vind, krijg van deze de grenzen zo wieder. Een van deze dingen hier is, dat ik moet hier zeggen, dat Jezus zegt in Matthäus 15, hij zegt, maar de dingen wat uit de mond komen, die komen van hart. En dit merkt de mens alleen, vanuit het hart komen bij zijn gedanken, murder, afgjaterie, immoralische leven, stelen, valsche zeugnis. Hij zegt, dit is wat een mens alleen merkt. Weet je wat hier zegt, we zullen ons hart oppassen. Kijk maar, hij zegt, dood moet oppassen wat je denken dan, wat je zeggen dan voor de nächste. En vrede hebben we voor al die dingen. Ja, we kunnen dat doen, maar wat ik gemerkt heb van dit hier, is dit. Wanneer we niet worden oppassen, deze dingen, dan helemaal een geest van bitterness, control, rebellisch zijn, even afgjaterie, komt ons leven aan. Kijk maar, en dat is wat de vriend macht onhaf. En de laatste, ja. Dat heeft te doen hier met dieper leven en gemeenschap, companionship. Dit Engelse woord companion, dat meint dat als man en zijn vrouw, vrouw tegen man. Kijk maar, dat heeft God hier gepland. Kijk wat hij zei dat hier. In 1 Mose 2:18 zei de Heer God zei, het is niet goed voor een man te alleen zijn. Ik wil een helper maken wat aan ähnlich is, suitable. Weet je wat? Dat meint dat hij bij aan passen net. Oké? Nu kijk maar hier. En hier, de nächste part van dit hier, zeg hier in vers 20 tot 25 in 1 Mose 2. Hier zeg ik, voor Adam wir kennen zo'n helper gevangen. So de Heer God leidt Adam en dieper slopen aan gaan. Dus hij slopen dat nou een van Adam zijn raben. En dat op met toemerken met vlees te maken. En dan heeft God een vrouwmens van de rab, wat hij uit de man uitgenomen heeft. En hij bracht haar naar de man. De man zegt, dit is nu knukken van mijn knukkers en vlees van mijn vlees. Ik wil er vrouwmens naar. Op Engels zeggen we woman. Okay? Wenn zij weer van uit de man uitgenomen voor deze oorzaak. Een man wat zijn mam en papa verloten, top komen zijn vrouw. Zij worden een vlees voor. De man en zijn vrouw, hier in bed ohne Kleider, aber die fühlen zich niet geschämt. Okay? Kijk maar hier passieren dat. God heeft ons gemerkt voor leven. Kijk maar hier, in gedanken, jo, voor man en vrouw. Weet je, ik kijk allemaal dat waar de eigen geheimnis zegt, en de Epheserbrief ook nog niet. Hier kijk ik zit aan, dan zit gemeenschap wel God met ons ook aan. Kijk maar, wanneer man en vrouw zich alle dingen vertalen en zijn in leven en zo wieder. Weet je wat, zo'n gemeenschap wel God met ons aan. Maar weet je wat, wanneer we een falsche beeld van God hebben, waar we dicht bij God komen, dat schaf je bis gleich.
Kijk maar hier, wanneer ik mijn beeld van God, als hij is een hondje God, en hij wordt me strofen, en hij kan niemand wat recht doen. Wat wil ik, jij moet dan is dit je mondje van met God. Zo hier houden we grote gedanken dat God zit het zelfs aan, dat het beter en man niet alleen essen. En ik dank God dafür voor mijn vrouw. Dat hij kon het zijn dat John Elias, die wordt ook naar een vrouw, wat aan ähnlich weer, dat we kunnen opstaan. Zo. En weet je wat, ik kijk aan ons dat God heeft zo'n leven voor ons, en hij wil gaan zo'n leven zoals we voor hem ook gaan. Kijk eens een man voor zijn vrouw, die geheimnis toch niet zo. En weet je wat, wanneer de vriend kan, die gemeenschap twee merken. Wat ik je mooi taast, dat kijk maar, vele eigen zijn twee. Ik lees kaart dat 70% van alle kasten in de kerk, weddings, die gaan in de kerken, op 50% gewoon in divorce na. Die zijn niet meer taub, die gaan niet in. So. En ik dacht, we komen gedanken aan hoeveel mal is 1 Korinther 13 gelezen op een kasten. So. Maar mij als mijn vrouw, hoe is die leven dan gebleven? Wat heeft die vriend dat kon wegstelen? Als mensen in het leven is zo koud geworden en al deze dingen. En ik merk dat een schrijver zegt dat wo mensen zich Christen namen, want in steden wat in de stad zij worden zich voor Christen talen, die divorce rate wie zij veel hackers van ungläubigen. En dan is mijn vrouw, wat is hier passiert? En weet je wat, de vriend weet al van mama en papa, is niet gaan down, wil echt de kinderen doen, ja, zo'n soort dingen moeten leiden. En wanneer mama en papa niet gaan down, zeg je de kinderen worden ook in deze dingen aankomen, niet zo. Ik geloof dat ieder mens heeft een bedürfnis dat hij geleefd wordt, dat hij verstaan kan, ook aangenomen zijn. En ik merk dat in mensen wat deze dingen beleven dan, waar deze gemeenschap niet eerst tussen liegt. Weet je wat, ik zei dat de vriend kan door rejection aan, dat is de waarschuwing, angst en onzekerheid. En al zo'n soort dingen waar de mens heeft zeer veel trouble dat ik geloof dat God leeft aan mij, because zijn leven is te leeg gekomen. Weet je, en veel krijg je de eigen hier. Want ik dus weer hier met je lezen en blijven zien. Ja, ik vond dit ja, 26. Maar hij zegt, de Heer heeft de eigen gemerkt. Institution op mijn een wertvolle ding heeft hij gemerkt met eigen merken. Hij zegt dat er zal onze bedürfnissen uitvallen tussen ganze mensen. Fysisch, emotionaal en dat jessel je. De mannen zien de vrouw zijn besonders uitgekwalificeerd om de handen gehoord om deze dingen uitvallen en voor de nächste. Dat heeft God zo'n stuk gemerkt. Maar kijk maar de nächste hier. Zeg van man wat zijn vrouw boven alles. Jeder mens, alle dingen bezit God. En zijn vrouw, die wat zo'n zekerheid in ihr geven, wat jede vrouw hongeren heeft. En dat blijf ik. Kijk maar hier. God nam eind als de vrouw in de familie. En ik zei maar de vrouw zal helemaal de tweede zijn bij ieder man. En ik geloof dat als wat de vrouw een zekerheid geven heeft. De man zijn leven. Ik zou dat de eigen kan werkelijk door zijn. Kijk maar, ik wil nog 1 Johannes 4, 16 en 18 hier nog bieden. Dan krijg ik de lijf wat hier deed. God is lijf. En wie maar lijf heeft, woont in lijf, die leeft in God en God in hem. En deswegen, lijf is volkomen gemerkt, mank ons, dat we worden een zekerheid hebben een dag van je dag. In deze wereld, we zijn zoals hij is. Dus geen angst in lijf. Op een volkomen lijf drift de angst eruit. Wenn angst heeft te doen met straf. Die we angst hebben is nog niet volkomen in de lijf. Hier denk ik aan deze vers. Je krijgt hier bijpassen dat bij deze lieder, onze eigen niet zo. En kijk maar, weer schon die lijf zeker een aardige steden. Weet je wat? Satan zijn de knechten, de geesten worden ons iedereen merken, we gaan recht hem lijf zeker buiten God zijn wel. Ja? En ik zei God zijn wel is door en God zijn woord is door opgeveld. Zo is een Schluss, waar ik een beetje danken met geven. Niet zo. Kijk, want deze dingen is velen dan. Een van de 7 dingen in ons leven, dan is zij alleen, we worden 6 voor zeker. En meer steht als het niet voor God ons hand wel.